België en Vlaanderen hebben zich op de klimaattop in Parijs verregaand geëngageerd op het vlak van klimaat. En sinds eind vorig jaar hebben de Vlaamse zorgvoorzieningen daar dus ook hun eigen engagementen naast geplaatst, die dus ook moeten bijdragen aan het realiseren van die globale doelstellingen. Dat is toch geen klein bier, want we gaan naar een verregaande reductie van CO2-uitstoot. We hebben ook de doelstelling van vanaf nu enkel energie-neutrale gebouwen neer te planten. En tot slot gaan we ook maximaal inzetten op hernieuwbare energie. En WKK is zeker geen onbekende bij de Vlaamse ziekenhuizen. Ook omwille van het feit dat een ziekenhuis een grote en constante energievraag heeft, ook elektrisch. En dat leent zich zeer goed tot WKK. En we zien de laatste jaren ook dat woonzorgcentra meer en meer geïnteresseerd geraken in de techniek. Les hôpitaux ont un grand besoin d'énergie, aussi bien pour leurs installations que pour leur chauffage ou apport en eau chaude. Ces dernières années, de nombreux hôpitaux ont investi dans des technologies durables. Tel est le cas de l'hôpital universitaire d'Anvers. Het UZA is zeer vooruitstrevend op het gebied van duurzaamheid en zoekt steeds naar installaties met een minimum aan energieverbruik. Zo hebben we de laatste jaren heel wat groene investeringen gedaan. Hebben wij nieuwbouwen met een energie-neutraal peil trachten te bouwen. We hebben Beoveld boorgat energieopslag geïnstalleerd en we zoeken steeds naar efficiënte oplossingen bij renovaties. Dans le cadre de cette stratégie de développement durable, l'hôpital universitaire d'Anvers a également décidé de placer une centrale de cogénération. Gezien de uitbreidingen van het USA hadden wij nood aan extra warmteproductie. We hebben uiteindelijk gekeken naar mogelijkheden met zonne-energie, maar gezien dat zonne-energie maar 1% van onze energiebehoeften kan dekken, was dit geen interessante of efficiënte oplossing voor het USA. Dan zijn we verder gaan kijken wat de mogelijkheden waren en kwamen we uit bij een WKK die enerzijds ons de nodige warmte kon leveren en anderzijds de nodige elektriciteit. We kunnen zeggen dat de WKK die we nu hebben geïnstalleerd een €700.000 per jaar aan kostenbesparing opbrengt en zo zorgt dat we op een 3 jaar de totale installatie hebben terugverdiend. Le projet de cogénération a été réalisé par Van Parijs Engineers, filiale de DF Luminus. Ils étaient responsables de la conception et de la construction du système de cogénération. De dimensionering is bepaald dus op basis van historische verbruiksgegevens van het UZA. Dus we hebben een aantal simulaties gemaakt en daaruit is gebleken dat de meest optimale configuratie een 1,5 megawatt motor is met 2 buffervaten van elk 30.000 liter. Dat zorgt ervoor dat we dus in de zomer veel minder start-stops hebben, meer draaiuren, een hoger rendement en dus ook minder onderhoudskosten. Après la mise en place d'une cogénération, il s'est avéré que le rendement pourrait être encore plus important en rénovant les installations d'eau chaude sanitaire. Il en résulte en outre une économie supplémentaire. De sanitaire waterinstallatie was eigenlijk verouderd. Het staat vernieuwing toe. We hebben die veel compacter gebouwd en daardoor zijn er dus ook veel minder warmteverliezen. Bijkomend hebben we er ook voor gezorgd dat de retourtemperatuur van het hele systeem lager is, waardoor dat de WKK eigenlijk meer draaiuren kan tellen. En dus alle opbrengsten bij elkaar geteld zitten we aan ongeveer €60.000 besparingen extra per jaar. L'hôpital offre ainsi une cogénération plus efficace, mais les possibilités d'obtenir un approvisionnement énergétique plus durable et efficace sont nombreuses. Alors évidemment, la cogénération est une bonne première étape avec des effets immédiats sur la consommation en énergie, mais évidemment pas la seule. Rappelons que dans la transition énergétique, la première étape et la priorité, c'est d'abord économiser. Économiser à travers des solutions comme du relighting, avec de l'isolation, un débit variable, comme ici à l'hôpital d'Anvers. Dans un deuxième temps, on va regarder est-ce qu'on peut produire de manière locale, décentralisée, avec du photovoltaïque et de la cogénération. En tout cas, Van Parijs Engineers veut se positionner avec EDF Luminus comme partenaire énergétique pour accompagner les institutions dans leur transition énergétique.